Het DNA van Friesland wordt vanzelfs met namen vormen door de meesten die te Libië en Wenje. Voor de serie 18 in 2018 maken we verliezen hier opnames van jonge jongens en jonge famkes die toen 13 en 14 jaar waren. In 2018 ben ze 18 en dat is dan de nieuwe volwassen generatie van Friesland. Ik ben Kira de Wolf. Ik ben 14 jaar en ik zit in Beestersweg op school. Mijn hobby's zijn voetballen en zwemmen en daar hou ik heel erg veel van. We doen 16 banen, dus het is 4 keer de wisselslag. Ik moest eerst van mijn moeder en vader A en B halen. En toen vond ik zwemmen al hartstikke leuk. En daarom maar ik kon C niet doen. Want ik kon C wel doen. Maar dan moest ik gaan duiken. En duiken, dat kan ik nog niet echt zo goed. En daarom zei die trainer toen tegen mij van ga maar door met zwemmen en ga maar door met zwemmen. Doe maar Kira, is voor jou. Goed, Kira. Ho, nog een keer meid. Doe maar naar Jesse toe, nog een keer. Goed zo. Goed zo. Zo. Oké, Jappie. Doe maar Kira. Goed zo meid. Kira speelt geen voetbal bij de voetbalclub Opperjouwer. Ze speelt wedstrijden in teams uit het hele noorden. De lol zit voorop in deze competitie. De wedstrijden binnen wat kwarter en worden op 1 helft van het veld spelen. De spelers zijn er net minder fanatiek om. Ja, Dennis. Ja, dat is Dennis. Ja. Kira is een actieve meid van 14 jaar. Dat is wel duidelijk. Ze werkt in Sint-Niek en gaat elke dag met de bus naar Squala in Beestersweg. Dat is dat dan. Ja, tot morgen. Hey meisje. Goeiedag. Hoi Poppy. Hoi Poppy. Hoe was het vandaag op school? Leuk. Ja? Ja. Nou, zet eerst je tas meneer de wc af. Dat is goed. Door Kira Liets weer was duidelijk dat haar ontwikkeling oorsgeos bij haar leeftijdsgenootjes. Het die blikken dat ze voor of tijdens de geboorte een beschadiging oproen heeft aan het brein. Hierdoor gaat Kira mooi te maar leren en groeit haar rechtskeef. Dit is mama. Hallo. Rian. Ze heet Rian. Dit is Rodi, mijn broer. Leukste broer, hè? Nee, dat De niet. enigste broer. De enigste broer die ik heb. Dus de leukste en de stomste. De stomste en de irritantste. En de leukste. En de leukste. Dit is mijn vader. Hij heet Wim. Mooi. En dan kom je bij mijn zusje uit. En dit is Carmen. En ik ben mezelf, Kira. En dat is het. Haar oudere zus Anouk, die went het net met thuis, want die studeert in Grijs. Yes! 100! Nee, Als ze zoon is, gaat Kira van het regulier onderwijs naar de Squala Linnenstein. Deze Squala is voor bijna jongeren van 24 jaar die lichamelijk of meervoudig handicap binnen. Hier wordt ze krekt als op alle squalen taret op haar takkomst. Dit is wel kop. Ja, maar dat is het niet.
Dit is dan zeg maar een speciale school. Voelt het ook zo, alsof het een speciale school is? Nee, zo voelt het niet. Het is, die kinderen waar je op school zit, bij mij, dat voelt gewoon als normale kinderen. Ja. Ik denk soms wel, oh, wat prijs zijn die kinderen die dan buiten fietsen of dat soort dingen. Maar niet dat ik zeg, oh, wat zijn hun raar van mij uit mijn school, van de school. Kira, wat gaan jullie maken? Een appelkoek. Ja, dat gaan we maken. Dan doen we die nog in twee, dan hebben we 4. En als we nu alle 4 nog een keer zo door midden snijden, Dan heb je 8. dan heb je 8. Oké, niet dat je De taart moet nog even een jaloeke bakken. Intussen jouwt Kira u zijn roenleiding tot de squallen. Oh ja. En dit is onze gymlokaal. Dit is onze gymlokaal. Dan, dit zijn zowat de klassen van de kleuters. En ja. En zat jij hier eerst op school, Kira, in deze klassen? Nee, toen was ik al iets ouder en toen zat ik daar. Verderop. Ja, daar zat ik verderop. Want hoe oud was je toen je hier kwam? 6, 7 jaar ongeveer. Dit is mijn klas. Ik zit met 5 kinderen in een klas. En ja, en dat is heel erg gezellig soms. En hier zit ik. En hier staat ook iemand. Maar die is er niet, want die is net ook geopereerd aan zijn rug. Heeft ook 4 pennen in zijn rug gekregen. Ja. En hoe zat het ook weer? Je had toch ook een vriendje of niet? Ja, dat is hem ook. Jason. Dus die is er nu even niet? Nee, die is er niet. 11 november is hij geopereerd aan zijn rug. En woensdag komt hij hier weer op school. Ah, Kira had verkering. Die vraag hoeven we haar net meer te stellen. Je verneemt het net zo, maar Kira had ik wat maar erg. Ja, ik heb een halve S in mijn rug zitten. En ja. Ja. Merk je daar nu wat van? Nee, daar merk ik niks van. En want eerst had je een soort corset om, toch? Ja. En dat hoeft nu niet meer? Nee, want ik ben helemaal uitgegroeid nu. En anders dan plagen ze met mij dat ding. En is dat nu over met je rug? Nee. Er zit in mijn rug nog steeds een S. Maar als hij boven de 45 graden zit, dan gaan ze het opereren. En dan komen er 4 pennen in mijn rug te staan. Nou, dat is ook wat. Ja. Ja, maar het hoeft nu nog niet. Nee, nu hoeft het nog niet. Ik haal het rooster een beetje uit en dan pak jij de keel. Nee, dat lukt niet. Dan pakken we de keel. Dan pak je hem hier vast en dan zet je hem op het aanrecht. Ja? Hij ziet er heel lekker uit, Kira. Yes. Ja, hij is heel erg lekker. Volgens mij. Maar de appelkoek in de tas geeft Kira weer naar huis in Sint-Niek. Weet ik niet. Het is altijd gezellig in de bus maar een vriendin. Maar de koek, die bewaart ze voor thuis. Wat heb jij nou weer gemaakt, man? Ik loop. Mag ik een hapje? Nee, Wat is dat? appelkoek. Ja, appelkoek. Zelf gebakken? Ja, en gemaakt. Heb je die zelf gemaakt hier? Ja, op school. Nou, wauw, meid. Iedereen blijft er met zijn... Ja, voor mij heb je een stukje beloofd, hoor. Ja. Ja, voor jou en voor jou.
Krijgt als alle tieners zit Kira versplakt op haar telefoon. Er komt een appje van haar verkering Jason. Jason komt woensdag terug tussen 10 en half 11 aan in Besterswaag. Dat heeft hij gestuurd. Okay. Dan kan je goed zo. Later wil je misschien iets met kinderen doen. En ga je dan ook op jezelf wonen? Hoe heb je dat in je dromen, zeg maar? Hoe gaat dat gebeuren? Voor mijn gevoel op de kaaf wonen. Want daar gaat mijn vriendje dan heen als hij helemaal klaar is met revalideren en al. Dan wil hij dat ik daar ook kon wonen bij hem. Ja, en dan, ja. Een soort begeleid wonen is dat? Ja, begeleid wonen. Hier in Besterswaag, dan word je ook al een beetje op voorgelicht van hoe je dan moet wonen en zo. Ja, je kan al lekker appelkoek bakken. Ja, en dat soort dingen. Ja. Nou, hartstikke leuk. En dit programma dat heet 18 in 2018, hè? Ja. Als je nou 18 bent, waar zou je dan willen wonen? Wat zou je dan willen doen? Ja, dat duurt nog 4 jaar. En dan ben jij 18 dus. Ja. Dan wil ik een auto hebben. Een auto, doe maar. Ja. Dus je wil ook nog je rijbewijs halen? Ja. Nou, ben ik benieuwd. Ik zelf ook. Nou, hartstikke goed. Is er nog iets wat je wil vertellen wat ik niet gevraagd heb? Nee, eigenlijk niet. Nee? Nee. Dit weer de kennismaking met Kira de Wolf. Dus je gaat weg. Iets wat hoe ze zegt je. Ik ben Johan van Dijk, ik ben 13 jaar. Ik woon in Oud-Lamer. Ik zit op het oude Terra in Wolfga. Als ik later groot ben, dan wil ik boer worden. Nou, hoe liep dit? Ja, die is gesprongen. Dat is goed. Ja, dan kan er één in zitten. Kijk. Tadaa. Dat is het beste. Ja. Ja, en dan zie je een bult en zo. Daar ook aan bulten en dan zie je zo spoortjes van. Soms zie je dat van bult naar bult of zo. En dan hier zag spoortje en daar gezet en zet hij erin. Dus een beetje gokken waar die zit. Ja. En wie heeft je dit geleerd? Opa. Nou Jan, wie hebben we hier? Dit is mijn opa. Hij is 69 jaar. En hoe heet hij? Johan. Johan zonder H. Dus mensen hebben liever een dood konijn dan een levend konijn? Ja. Levend konijn moet je altijd verzorgen en een dood konijn maak je klaar in een pan en kun je hem opeten. Ja, want er is nu kersttijd, komt er weer aan, hè, de feestdagen. Ja. En hoe gaat het dan met de handel? Ja. Ja, we slachten ze zelf zo, dus dan. Je slacht ze ook zelf, heb je er geen moeite mee? Nee. Nee. Als je te veel laat en ze gaat dood, dan ziekte dat is minder. Hier staan dan de 2 Johans. Ja, kom maar even, we gaan maar zo naast elkaar staan. Zie wij ook een gelijkenis tussen die 2 Johans? Ja, echt wel. Dat is wel familie, hè? Want opa, dit is dan zeg maar weer de volgende generatie. Zit hier een boer in deze jongen? Ja, volgens mij wel, ja. Hij had het meeste van mij. Mijn andere zoon, die had toch iets minder met beesten. En dit is weer een en al beest. En dat had ik vroeger ook.
Hij was nog maar 3, 4 jaar. En dan reed ik met de trekker door de leerboekstenstal en dan zat hij bij mij op en dan zei hij, opa, waarom zit die Koen nu niet meer daar? Want die zat gisteren daar, die zit nu op die kant. Ja, dan zei ik, maar die is droog gekomen, dus die is nu naar de andere kant. En dat zag hij toen al. Dus ja, dat zit er echt in. Dat is met alles, zo alles wat met beesten te maken heeft. Ja, en doodmaken, ja, hij is er heel, en dat had ik ook. Ik had ook heel veel konijnen en kippen vroeger en schapen. Maar ja, dan op een gegeven moment dan moet je toch het zakelijke, dat moet er ook in zitten. Maar anders kun je geen boer worden, dat is nog een keer zo. Het is, Nee, het is geen kinderboerderij hier. Nee, dat houdt een keer op. Die is gewoon dik, hè? Deze. Ja. Het is een kruising tussen de Bludermijn en de Zwifte, Teslaar. En nee, die Bludermijn, dat zijn hele grote schapen. Dus. Hey, en was je opa hier boer en je vader is dat nu. En wil jij dat later ook? Ja. Dus jij wil later boer worden, is dat Ja. zeker? Ja. Volgens mij weet je vader dat nog niet. Ja. Hij weet het wel, alleen hij doet alsof hij het niet weet. Hij doet alsof je het niet weet. Nou, het is ook een beetje zo, denk ik, hij wil jou echt dat jij die keuze Ja, maakt. zo. En waarom lijkt het je leuk om ooit je vader op te volgen? Ja. Dan moet ik anders ben ik mee opgegroeid, ik kan alles al en dan moet ik er ook nog verleren en alles. Voor een ander vak. Hoe pak je een muis of een rat op? Dat kan op 2 manieren, maar altijd met 2 handen. Begin met het maken van contact met het dier door je hand in het hok te leggen. Benader muizen en ratten altijd rustig en maak ze niet bang, anders bijten ze. Manier 1. Je kunt ze van onder opscheppen met 2 handen, als in een kommetje. Maar moet dan wel ademhalen, hè? Ja. Oké, goed zo. Zet hem maar weer terug, Johan. Volgende. Zo kon het toch ook altijd? Ja, is ook goed. Je hebt hem ook bij de staart goed opgepakt. Ja, oké. Binnen op het AOC Terra in Wolvengeer. Het is een VMBO Green opleiding. Deze squallen heeft dus alles te krijgen maar de passie van Johan. Namelijk dierverzorging en alles wat erbij is. Nikos de meeste pubers had Johan net echt van squallen. Als de bel gaat, race hij met zijn vriend van Wolvengeer naar Albelamer om zo gauw als mogelijk weer in de overal te springen. Johan, we kennen zo'n beetje al je dieren al, nu je familie nog. Kun je je even voorstellen? Ja, dit is mijn vader Reinalde. Dit is mijn broertje Hidde. Dat is mijn zus, mijn jongste zus Gerda. En dat is mijn oudste zus Anna. Missen we nog? En dat is mijn moeder Jannie. Ja. En die moet vet, volgens mij. Nou, je bent aan het werk. Aan het werk, ja. Welke? Ja. Helpt je moeder wel zijn melk of niet? Ja, heel soms. Of heb je niet zoveel aan melk? Nee, vind ik niet zo leuk, maar ja, ik vind er niet zoveel aan. Zo. Dus jij gaat later robots kopen? Nou, dat weet ik dan niet. Zolang mijn moeder nog leeft, kan hij ook wel melken. Nou, moeders. Hoor maar even, hè? Ik hoor dit niet. Wat zei Johan? Zolang je nog leeft, kun je nog wel melken. Oh jawel, natuurlijk ja. Dit zijn privébeelden van Johan op de groot van in de ijsbaan van Nijelamer. Het lietse kereltje rechts is dus man. Hij heeft er al slag van. Johan, waar gaan we nog naartoe? Naar 10:30. Wat gaan we dat doen? Short trekken. Trainen. Het is een beetje een virus in de familie of zo. Ja, eenmaal aangestoken. En waarom doe jij het niet meer dan? Ik heb een knieblessure waar ik niet meer vanaf kom. Dus nu ben ik de trainer van onder andere hun en nog een paar andere rijders. En wil jij daar niet verder mee, Johan, met schaatsen? Nee, ik
ben al 2 keer gevraagd voor de Friese selectie en zo, maar er ving niks aan, elke dag trainen. Kan toch goed, maar... Waarom niet man, een soort tweede iets pas man. Ja... Schildboer geworden. Dan moet ik altijd trainen en dan... Ja, vind ik niks. Wie heeft nog geen drietal? Jullie met z'n drieën, jullie met z'n drieën, jullie met z'n drieën. Ja, dat doe je niet mee, hè? Oké. Ja, mag de familie van Dijk mag beginnen. Blijf mooi diep. Oké. Johan, kom er even bij. Zometeen gaan we 2 kleine rondjes. Rustig, technisch. Daarna 1 grote ronde, volle bak. Blijf laag. Lang op links. En versnel, ja. Blijf overstappen, hè Johan, blijf overstappen. Denk erom. Oké, blijf schaatsen, kom op. Kom op, blijf schaatsen. Johan kan dus wel behoorlijk short trekken, maar een topsportcarrière, dat is niks voor Johan. Hij is het les op de pleats in Oude Lamen en daar zullen we hem in 2016 ook wel weer treffen.